Goeie. Bestuurders en politici zijn altijd te let. De ontwikkelingen in een Joerdijkse vrouw die zo hard, dat kan ze net bijhouden. Maar het moet al. Neem nou de snelheid waarmee de energiebedrijven hun prijzen omhoog truwen. Ja, wist, daar maken we wat aan doen. Oren mannen, dan zullen we daarover praten. Maar voordat het oren man is, zijn de prijzen alweer een keer of 2, 3 omhoog gaan. En energiebedrijven, die zijn krekkers benzineondernemingen, de prijs naar onderen, dat kent Takam hier wel. Bij pepernuten is soks net slim. Die hoor je net te keepje. Maar energie heb je nodig om jezelf en je eten warm te krijgen. Politici willen de leur die tot net betalen kennen voor stiepje, maar die verliezen haar zelfs in eindeloos geouwehoer hoe dat maar te zoeken. Als ze dat op het laatst weten, dan jouwen ze de bestuurders opdracht om soks uit te vieren, maar die vergriemen nog eens een keer zo volle tijd, want die willen procedures volgen. Resultaat? Meesten die no stiepen nodig hebben, die krijgen dat pas over lange tijd, als het te let is. En dat is schandalig. Neem nou de dorpshuizen en kroegen. En de sportverenigingen, musea, culturele instellingen. Die verdwijnen door die te hoge energiekosten. Dat menschapsleven dat moet redden worden. De taak van de gemeenten. Ja, ik van de meesten die er gebruik van maken, maar die hebben genoeg van zelfs. Gemeentelijke verantwoordelijkers. Maak je dat nog eens een keer weer. 60 dorpen zitten van de week met bestuur van dorpswerk op de tafel. Want een of door idioot die hier betocht dat dorpswerk wil verdwijnen moet. Ik denk vanwege dat gezeur om een dorpshuizen in stand te houden of op de subsidiehield of zo. Nou, die keerkomst smeert op dat er een actieplan is. En daarin staat dat de partijen net pas aan bij de stedenverkiezing zeggen maar dat het dorpswerk wel bloedt. Maar no, dagelijks. En als de verantwoording van de gemeenten in zaken het menschapsleven wel bloeien kan. Net wachtje, zei het dorpswerk. Als we morgen weten dat het dorpswerk nog bestaat, dan kunnen we misschien de energiebedrijven nog inhalen. De meesten die het hardwaande houden met dat dorpswerk, die ben ree om de dag en nacht van kleren te staan. Wat er ik dien worden moet. Nou de bestuurders en politici nog.